Hallo Parkstad, ik ben de Erwin en ik ben in Bochus bij het 4x11 jaar jeugdcarnaval. Het is weer een dialectuitzending, want dit is carnaval. Ik even neer voor hem. Zo. Ja, je hebt kort erbij. Zo. Je hebt een foto. Wacht, maar je hebt een foto ervan. En doe ik even je het voor u stellen voor. Ik moet even voor het familiealbum even een foto maken. Oh, weer. Ja. Kent ze dat wel? Even kijken. Kent ze even lagen? Het zou leuk zijn, mensen allemaal, je wilt allemaal voor de foto even in een vriendsout verjijzen. Ja, ken dat? Je komt erbij, jongens, zien te ludig toch niet? Ja, dat is de camera. Ja? Domme voor kijken. Ja? Hallo? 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 De moeder, er moet naar mij kijken en moelen. En ja. Ja, maar dat is toch heel onpersoonlijk? Ja, maar ja, dat is heel onpersoonlijk. Ik ken hem niet door, zijn toch te lu? Ja, maar ja, anders voel Hallo? Maar anders voel ik me ook alleen hoor, daar sta ik toch mee bij. Ja, maar wat doe je nu? Dus dan... Ja. Maar ja, ik stond bij Harry Slangen en het Frietje. Het Frietje Slangen, het is mijn neefje, het Frietje Slangen. Neefje, oh. Ja. Mag ik even de groet toe aan de oma? Hoi oma. Ja, ik stond ook de groet aan de oma, Humding oma dan. En Humding oma is, zeg maar, dat is eigenlijk onze mam. Mijn mam is de oma van hem, want hij is de zoon van mijn zwaster. Maar het Vinnie van de Slangen, dus hij dat woont met zwaster van. De zoon van. En dat is de zwaster van mij, ja. Ja, wie is dat nu, hè? Jeugdcarnaval, hoe belangrijk is dat voor het dorp? Wat zegt u dat nu niet? Ga je naar jeugd met de carnaval? Nee, dat is jeugd, 4x11 jaar jeugdcarnaval. Oh, en dan, ik denk, wat zit hij dan nog? Ja, leuk. Het is richtig een gemütliche middag. Nou ja, middag is met een ovendrama, frietje. Ja. En van mij traint Jans boven op. En dan natuurlijk ook nog een aantal grote artiesten van bovenaf. Wat vind je dan nu de leukste artiest? Tom en Deul vind ik het leukste. Dom en Deul, ja, dat is, vind ik de ouders ook leuk natuurlijk. Waar. Die komen ook speciaal voor Dom en Deul natuurlijk. Maar alleen Dom en Deul of wat er nog het wat er echt leuk? Nee, de haringbiesteren. De Haringbiester, ja, en gisteren weer gewonnen, waar. Die winnen alles, waar. Die zijn geweldig. Ja, misschien is het tijd dat ik eens even moeilijk met die Haringbiesteren. Ja, daar had de Slagerarena gewonnen, het PLK gewonnen en het RTV VLK gewonnen. Wie voelt er? Ja, geweldig. Ik bedoel, dit maakt ze maar 1 keer of 2 keer met. En dan moeten ze van iedere happening moeten best, dan moeten ze van genieten. En dit gaat er heel bij als dan de grote concours waarvoor je wij zijn. En ja, ik denk Henk hoor. Ja, ik moet zeggen, kijk, als jongen het eigenlijk een bocht is. En als je ziet wat nu allemaal gebeurt, het is onwerkelijk, irreëel. Ik kan het gewoon dan niet meer bevatten. Het kunt allemaal over zijn. Het is gewoon super chic, ongelooflijk. Had er nog wel energie na al die dagen? Ja. Dat is een jouw vraag, joh. Ja, dan merk je toch dat ze verschillende plaatsen moeten optreden en het vreet toch een beetje aan. Maar het is allemaal leuk en het is heel wat ze optreden. Of ze nu voor PLK optreden of voor de kinders iets doen. Die zijn allemaal even leuk. Wat belangrijk is, 's morgens terug, op 10 opstaan, een goed ontbijtje, een jus de roosje erbij en dan morgen het avonds nog eens een keer aan het bed. Ja, en eigenlijk kan ze bronnen aanboren van zijn, dan weet ze dat ze de haast, die energie die kunnen eigenlijk van alleen. Dan ook kapot best wel nog. Maar de dag zelf, je hebt niet van alleen. De Jersey Girls. En die Jersey Girls zijn een groep van de basisschool. En die zullen ons ook geen shirts voor ze zien. Dames en heren, de Jersey Girls.
Ja, wie vindt dat dan om op te trainen voor al die kinderen? Is dat leuk? Ja. Kun je dat nog heel lang doen? Ja, het is nu het vierde jaar dat we met ons alle zijn optrainen. Ik ben Marcel Starmans en ik ben al een aantal jaren lid van de jeugdcarnaval waar we dat organiseren. En in het begin worden de kinderen voor ons ook klein en dan zijn 4 dus doordat ik erbij komen. Ja, want wie belangrijk is dat jeugdcarnaval in Zuid-Europa? Dat jeugdcarnaval is toch wel heel belangrijk, want de leerlingen van de basisschool of gerade mensen van de brugklas die hangen toch een beetje tussen wal en schip en ze weten niet waar ze heen moeten. De ouders amuseren zich in de cafés, bewijzen van en ze gaan vaak met of ze blijven heen. En dan kunnen ze hierin komen en dan met toezicht dan kunnen ze zich dan amuseren. In plaats van tussen de grote lui en drukke cafés. Ja, en hij zien ze de vriendjes en wie die goed allemaal en daar kunnen ze zich dan goed amuseren. Nou Parkstad, dat horen we. Erwin in Bokkes bij er 4 keer 11 jaar, oftewel 44 jaar jeugdcarnaval in Bokkes. En ik kan me nog herinneren wie ik zelf stond, 2004 onder andere. En ja, dat was me geweldig. Ik kan me ganz verplaatsen in de jeugd. Hey. Zo, en nu kan ik me klaarmaken voor de carnaval, want ja, dat is sneller dan ze denkt. Tot de volgende week. En vergeet niet, we hebben ook een Facebookpagina. Facebook.com/Deswijze. Ja, klik even op like, hè? Dat vind ik ook. Like, leuk en zo. Tot de volgende week.